Omroep Friesland, de Frieske Top 100. In Haans, onderwijs naar Wiebe van Dijk, hier een Frieske Top 100 hit met mooie staat aan het bad. Misschien dit er weer. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Oh, verdwenen met die hoogwaas. Nou komen we maar eens uit. De Bruggen en de Zuiderpier, Almeesen, het is heerlijk hier. Ik blijf hier altijd wonen, mooie stad aan het water. Wil dat ding ook kanalig zijn? Wel even proberen. Lieve vrede, alle ruiten teertje. Even naar die Frieske Top 100 hit. Mooie staat aan het wat. Ja. Wat wist hij nog van hoe dat ontstaan is, die tekst en de keuze van de Ja, dat was de vrouw van Hompie, Jannie. Jannie die had op een gegeven moment een nummer geschreven op Let It Be. En die tekst, dat liep meteen goed. Dus ja, en dan was Hompie wel zo enthousiast, dat nemen we op. Maar nooit erbij dacht dat hier in Harlingen zo'n geweldige hit worden zien natuurlijk. Zelfs de jeugd had het op de telefoon. En had ik dan voor het publiek stond te zingen. En er stond een hoop van de jeugd vooraan. Dan nee, ja, die kennen dat niet. Ze zongen het allemaal met het liefste, jong. Hoe vond je dat nummer in de top 100 verloren kwam? Nou, het kwam vanzelf in de top 100 en 2 jaar of 3 jaar geleden, weet ik niet precies, maar toen hebben we op Facebook gezegd, je moet ons even stemmen, want wij willen wat hoger op. En dat hebben ze ook gedaan. Ze hebben op Facebook gezet en toen kwamen we een nieuw binnen op 35, meen ik. Nou, dat was knap. Dat gevoel, wat ik bedoel, dat begrijpt een ander niet. Maar als Harlinger geboren, Wanneer begon het al in Medij en de muziek zit me? Harlingen bestond met 60 jaar, maar dat weet ik ook niet zeker. En er kwam Hompie bij me. Wij moeten even een bandje maken hier. We moeten even spelen daar, even in een foyer. In Trebel was een dure band zat in de zaal. Die grote zaal waar wij in een foyer. Maar alleen het bestuur zat blijven in die grote zaal. En die foyer stond tot de hartstikke toe vol. Nou, dat vond Hompie die vond het wel leuk. Hij zei, wij moeten hier verder met jou. En dat had hij ook, denk ik. Ik stem wel elke keer. Wat stemt dan bijvoorbeeld? Wat ik als eerste had stem. Alweer Vries, lieve Godske, de haast ver hier. Alweer Vries, dat is de eerste, die stem ik altijd. Hoe iedereen Jeltje en Douw was, Balk en Greetje. Nou, maar dat is leuk. En lieve Godske, de haast ver hier. Zo'n mansje maar je kop vast hier. Zo'n jonkie maar de klompjes aan. Alweer Vries. Ja, zeker, dat is van praten. Wat ze die al hier weer maar dat nummer de top 100 in stemmen, Friest? Ik roep alle Harlingers in ieder geval op. En ook Harlingers uit in Utrecht en waar ook maar. Want daar draaien ze hem ook. Daar hebben we laatst spelen en was dat ook bekend. Ja, die moeten dat stemmen, dat is leuk. Of ziet alleen maar van Jannie en Hompie, weet je. Die binnen niet meer een soort met eerbetoon aan. Dat is geweldig, weet je. Ja, dan kennen we wat minder op dat Friese gelul stemmen. Dat hoort niet altijd. De Frieske Top